Goddag altemol. We horen de Socksteins machts van 2000 Sockstein. En ben lap de keuskoop met Söring Senskin. Dit kan hem jussen en de omsteller. Wanneer dit ek aus Söring Senskin weer, der hij omstelt op Kühl, dit is EVS. In juli hoor ik ja de omsteller kobacht en dan hoor ik met zijn lik kastbecht met hout telang. Boven is de Senskin en anderen is de EVS. Ja, en dan kan hem als zelf wat brugt is. De bovensteler de springt langzaam om. Wat brugt de keuskoop is een kloor. Hij neemt een 0. De omsteller komt een kabel in en dat zijn 6 steekdozen in. En de anderen zijn je touw voor de keuskoop en de gasaun der we kobacht hebben voor het licht. Dit gaat ook met 228 volt. En dit is de normale EVS-stroom. Dit is voor de koffiemellen. De koffiemellen loopt bald het hele jaar met Söring Senskin. Dit is een koffiekeuker. Een litje met 800 watt. Kan ik ook, ja, van februari weg, kan ik de Albrück. En dit is voor de PC een kabel, of dat ik bij de PC jetzt niet Söring Senskin stroom heb. Dan kan het ja om uur. Ja, hier is een bed abgegeven, of dat wederkem is van de Neighbor. Der is 5 meter diep ging, op 160 Quadratmeter. En dit zijn daar 800 Kubikmetern en daar is het weer wat hoger kem. Dus kijk, bij drainage hoog. Ja, dit is een morgenuur, dat zijn ik bij. Ja, dit is de al-inlucht, die kennen we al. Die komt zo op 300-400 WP, dat is extra goed. Man, wanneer het bed nuchen is, dan is het al masse. Ik zend er hier al een jaar al bij kloorkem. En bitte zijn het 400 WP kem. En toen kom ik zo op 40, 45 Amperestunden, bij 12 bis 14 volt. Ja, dat zijn zo 5, 600 watt. Dit linkt vocht miest. Ik hoor de hele bosken dan niks gern, hoor in februari en maart hoor ik met Söring Senskin gern. Und gern betieft dat de Senskin, daar linkt het ook. De molersanhänger werden bedrestig uren, ook de wielen. Dan hoor ik het stoel daarvan en ook de wielen afher. En dit hoor ik alles met Söring Senskin mogelijk. Ook de compressor voor zonder en te blozen en achterin ook te sprit met de lak. Met stond nu je oude winter, laat het huilen hier. Dit nieuwste wat we ons uitgezocht hebben is de campingtouwmaschine. Dit gaat goed, wanneer nu weer vooraf met de gaskeuken warm mogelijk hier. Met deze machine kan hem met 80 watt zo'n 1,5 bis 2 kilo, een jak aligning of een pullover aligning gaan. Wanneer een boxband is, dan geht hoeft hij nog een t-shirt bij of zo wat touwen. En daarachterin komt het in de gochtouwmaschine. Man de USA instellt, dat de Heizung ein Glas gaat. En zo hoor ik een Sendai met 500 watt touwmaschine, touwacht juppen en de deurspeulert en uitsluidert met de ullermaschine. Ja, zijn ik goed erbij. En dat spoort aan je voelmoor, wie zo mogen moet. Dat is geen morgen om
dat er met Männerstrom more mogert. En da kunnen die der Nögenstrom, der ihm da brückt, was extra full ist, der kann das alles mehr mogen. Ja, und das ist das Voltmeter, das mit Hokor die Batterien bütten, bis Strom sind. Mit Tröttern kann man gehen, kann man auch die PCL anmogen und da kann man anloggen, wie viel das der geht. Wenn dann den Strom achteran kommt, da geht das wacker der. Wenn Strom inkommt, sag ich ne, da geht das extra wacker der. Und dann kann man mit dem PC jetzt ihre E-Mails loggen. Ich schmied das jetzt an. Logge. Nu gaat de PC los. Du krijgt ne ab, ik draait ne ab. Ja, es geht ein bisschen knapp, want Männeruhr. De Medai halt haben wir 14 Volt und da kann der PC go ich brück, was ihnen kommt. Und dann können wir selber den nehmen. Jetzt umstellen. 0,0 kWh, das sind 108 Watt im PC. Nicht dich. Wenn man Videos mag, da geht es ungefähr nach den Tagen dich ab. Und wenn der Strom mal liegt, das stellt ihr um und dann nimmt ihr von der EVS. Man da lässt ich direkt ankommen. Ja, das lernt lernen. Sag it. Dann logge ich ihre Mails und dann mag ich die bei der Ötten, da kann es ja übrigens gehen mit der Strom mogen. Licht, habe ich auch die Hiele bunter Blatt Jens in der Dezembermonat, habe ich die Wandler anletten, der hat die Batterien leerig mogen, der habe ich aufgestellt. Naja. Hodet man net, upsel, let je ek verbeugt, en de borengasten zijn ik alles. En kan maar ek alte folie ook masse pomoko en masse krom moge. Hoi!